programma mensen. En het is de laatste deel van jullie zodiac verjaardag voor het jaar 2017. Dus op 19 april eind je zodiac verjaardag tot de jaar 2018, oké? Dus geniet hiervan de paar dagen vanaf 17 tot en met 19. Dit is de week, de 16 week voor het jaar 2017 en de week begint van 17 tot en met 23 april. Ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun en delen deze video's. Oké, je week. Het is de week van beoordeling, dus dat betekent dat emotie, dat betekent dat verwacht, onverwachte nieuws binnenkomt. Oké, voor jullie, het is nieuws dat heeft mee te maken met situatie met je familieleider, omdat je heeft de 6 van cups. En de 6 van cups is altijd, je connect met ziel van mensen. Mensen die je kent uit of eerder levens. Oké, dus als je bent reïncarnatie of je reïncarneert, dan ken je de mensen. En ik ken ook sommige mensen werken met zijn familieleiders met bepaalde situatie. Oké. De nummer 2 wordt die energy vibration voor jullie. Op maandag heb je die energy vibration. Wat is die energy van de luchtenergy? En deze luchtenergy, het is, je gaat op een nieuwe pad in je leven. Je gaat een nieuwe pad bereiken in je leven. Sommige mensen, misschien ga je een nieuwe contract gaan tekenen. Nee, niet echt. Het gaat over dat je gaat op een nieuwe, iets nieuws gaan beginnen in je leven. Oké? Sommige mensen gaan iets nieuws met de geliefde in de leven. Want op dinsdag komt die energy vibration van de 2 van cups. De 2 van cups can vibrate voor je privéleven, maar ook je zakelijke leven. Op woensdag hebben wij de 7 van cups. De energie van de cups komt op. Het is best wel een emotional week, maar het is een goede emotional week voor jullie. Dus we hebben de 7 van cups. De 7 van cups energie. En de 7 van cups energie is die energie dat nieuwe kansen, alles nieuw, nieuw werken, nieuwe mensen om te connecten met, nieuwe service situatie komen in je leven. En dit gaat echt best wel goed. En nou, we hebben de 9 van Pentacles op donderdag. Dus hier zie je dat whatever de situatie was, je gaat op een nieuwe pad in je leven. Ik kan dat veel mensen connecten met een nieuwe partner. Deze partner gaat ze helpen, hij of zij, om even nieuwe dingen in je leven binnen te halen. Dat is voor de zakelijke mensen. En dat gaat je heel veel financiële situatie in je leven gaan brengen. Op vrijdag heb je de 8 van zwaarden in omgekeer. En dit breng je dadelijkheid op vrijdag. Dus het is best wel goed. Dus je begint de week met een luchtenergy ook. Dat je gaat op een nieuwe pad. Op vrijdag krijg je de 8 van zwaarden in het omgekeerpositie. En daar krijg je dadelijkheid in deze week. En dit is best wel goed. Ik hou van wanneer de 8 van zwaarden is in het omgekeervorm. Want je krijgt dadelijkheid. Op zaterdag heb je de energy vibration van beoordeling. Deze beoordeling krijg je best wel wat goede informatie binnenkomt. En deze goede informatie gaat best wel veranderen in je leven meenemen. Want het is goede nieuws. En met deze goede nieuws krijg je dadelijkheid naar bepaalde situatie. En daar met deze dadelijkheid, je komt jezelf goed trekken in bepaalde situatie voor sommige mensen. Oké, voor sommige mensen. Als ik bekijk het liefde is best wel goed. Het liefde ga je even zien dat je gaat met het liefde contact met iemand van een cosmic family leider. En deze cosmic family leider brengt gewoon goede energy vibration in je leven. Oké, dus in de vorm van gebied krijg je best wel
een goede connectie met, het kan die energy vibration van een waterman sort of energy. Dat betekent dat het kan iemand van een vis of steenbok, vis of de scorpionnetje of een kreeftpersoon kom in je leven. Je gaat dat connectie in de liefde. En dit is best wel goed. Geen ramp hier, want water en lucht kan best wel samen omgaan. Oké? Omdat jullie zijn... jullie hebben geen vorm of geen, jullie hebben helemaal geen vorm en dat soort dingen. Dus je kan best wel goed op aangaan met elkaar, want jullie hebben geen vast vorm of staan, oké, in het leven. Dus daar kunnen jullie best wel met elkaar gaan, maar je komt in contact met deze persoon en deze persoon ga je echt een goede gevoel kunnen krijgen en dat soort van dingen. En dan je gaat even jezelf op de juiste pad in je relatie. Dus je relatie wordt genezen. En dit is best wel goed. Voor de mensen die is op zoek naar werk, dat gaat je niet lukken in deze week. Vanwege doordat het is een totaal onder energy vibration. Het is gewoon dat je gaat connecten met andere mensen om bepaalde dingen te genezen. Oké? Dus je gaat connecten met andere mensen. En daar kan je bepaalde dingen gaan genezen in je leven. En door de genezing van andere dingen in je leven. Je gaat even best wel zien dat je gaat goed uitkomen in een bepaalde aspect van je leven. Oké? Dus deze week is een meer week van genezing met je cosmic family. En dit is best wel goed. In de geliefde, het is best wel goed. Dus het is een week van je de connectie met jezelf, maar ook met andere mensen. Vanwege dat je krijgt beoordelen als de week-energie. Beoordelen komt binnen voor jullie, maar het is goed beoordelen. Het is geen slechte beoordelen. Het is best wel goed beoordelen. En deze beoordeling dat komt binnen voor jullie. Het is een goed beoordelen over de geliefde en over geld. Oké? Dus je krijgt best wel goed beoordelen over de geliefde en geld. En met de beoordeling over de geliefde en geld, je gaat even zien een aspect van jezelf even uitkomen wat je gaat even realiseren dat je moet meer geven aan iemand. Vanwege door de persoon is hier om jullie te helpen, weet je. En als jij de persoon gaat helpen op een manier waar je gaat best wel jezelf op bepaalde situaties gaat binnenkomen, dat bepaalde dingen, je geneest jezelf hiervan, dan gaat je echt zien goede dingen komen binnen in je leven, oké? Leer hier even wat van mensen en als je hiervan iets hiervan leren, dan ga je realiseren dat alles in het leven wordt veranderd, oké? Beoordelen, want het is de eind van jullie zodiac energy vibration en het is zo, it says, the universe zit aan jullie bepaalde informatie om te sturen. Die energy van de page van staven is the energy vibration van iemand brengt je goede nieuws, oké? Want jij bent ook een vuur energy vibration en deze energy vibration is goed nieuws. Dus de beoordeling dat komt binnen voor jullie mensen, het wordt goede nieuws van de universe. Het is zo, het is de universe stuur je een boodschap.
En ik ga het even zeggen. Namaste, tot volgende week.